Vindt u het niet te kort door de bocht om het allemaal bij elkaar te vegen? Nee, het is niet te kort voor de bocht. Het gaat om het stadsbestuur van de derde stad van Nederland. Ja. Ik sta er niet voor als D66. Wij willen namelijk wel echt gewoon dat het boven elke twijfel verheven is. En daarbij ook nog elke aantijging van de heer De Mos die heeft gemaakt richting het Openbaar Ministerie. Dat het een politieke heksenjacht was, ja. Dat het een politiek proces was. Dat vind je niet, dus 2,5 jaar. Geen respect richting de rechtsstaat. Nee. En D66 is een partij die daar staat. Je zou een dag in mijn schoenen moeten staan, dan had je al lang gebroken geweest. Nee, voor het feit dat jou persoonlijk raakt. Voor jou persoonlijk raakt, heb ik al heel vaak gezegd. En dan is het een hetze. Als ze wat hebben, dan hadden ze moeten komen. En dan hadden ze hem niet 2,5 jaar moeten laten bungelen en daarmee de stad moeten laten bungelen. Als ze wat hebben, kom er mee voor het hekje en straf mij. Ja, als het wat is. Maar u gaat ervan uit dat het al gebeurd is. U zit op de stoel van de rechter. Ik vind het belangrijk dat de Haagse kiezer daarvan al de Haagse kiezer die gaat nu op dit moment massaal naar de stembus in Zalmerstaal, Hart voor Den Haag, Goed de Mos stemmen. En dan zult u zien dat u zichzelf misschien wel in de eigen voet geschoten hebt.